moeten we heen? Hallo, we zijn er bij Paddle. Nou, het gaat goed. Het varen is gelukkig heel goed gegaan samen met Chantal. Alleen nu moeten we nog proberen om weer uit de kano te klimmen. Het wordt nog wel een beetje spannend. Ik ga er nu eerst. Wacht even hoor. Ga jij maar als eerst? Ja. Kan je dan deze even aanpakken? Dit ding, want dat staat in de weg. Oh ja. En je kan echt leren op elkaar te vertrouwen en goed communiceren en allerlei misvaardigheden eigenlijk wel. Het enige wat je hem als misverkiezing toch hoegen is toch mooi wezen? Ja, nou dat is misschien in andere landen wel zo, als je bijvoorbeeld echte series van Amerika kijkt. Maar bij ons gaat het ook wel heel erg om het innerlijk, gelukkig wel. Hoe ver moeten we nog? Oh, kijk dit. Dit wil toch niet? Kijk dit.